Hallo lieve mensen, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Vandaag gaan we schilderen en we gaan schilderen deze pompoen. Dit is gewoon een echte pompoen en voorheen deed ik nog wel eens pompoens uitsnijden. Jammer genoeg kun je ze dan niet meer binnen bewaren, moet je ze buiten zetten en gaan ze niet zo heel erg lang mee. Dus wat ik leuk vind om te doen is een gezichtje erop schilderen. Nou, wat heb je dan nodig? Een pompoen, een leukert, een beetje met een apart iets of zo. Wel een beetje een gladde kant waar je dus het gezichtje op kan doen. Deze die heeft gelegen, heeft hier een platte kant. Soms is het leuk als oneffenheden eraan zitten, dat je die kan gebruiken als een soort puist of zo. Deze is vrij netjes. Dus een pompoen. We hebben nodig water, een penseeltje. Dit is een penseeltje van Ranger toevallig. Ja. Maar dat kan iedere penseel zijn die jij fijn vindt. Een stukje keukenpapier om de penseel weer schoon te maken. En we hebben verf nodig. En daarvoor gebruik ik Dylusions Paint. Even wat kleurtjes verzamelen. Dit is, wat staat er nou? Fiery Sunset, denk ik dat er staat. Tangerine Dream. Zo, ik moet echt iets aan mijn ogen doen. Dan heb ik hier Squeezed Orange. Je moet toch een beetje kleurtjes mengen, denk ik. Hier hebben we Pure Sunshine. Dan heb ik nog Vanilla Custard. Ik weet niet of ik alles ga gebruiken hoor, maar dat zijn een beetje de kleurtjes die hierin terugkomen. Niet van Dylusion, maar wel van Distress heb ik een donkerbruin. Dit is een Walnut Stain. Even kijken, en dan moet ik natuurlijk mijn wit hebben. Die ga ik er even bij pakken. De witte, dat is White Linen. Oh, en zwart. Zwart willen we ook. De Black Marble. Dat zijn alle kleurtjes. Nu gaan we even de kleur mengen. Om te kijken wat het beste is. Wat het beste erbij past. Je kunt natuurlijk ook gewoon groen, blauw of welke kleur je wil gebruiken. Dan ga je hem gewoon een heel andere aankleding geven. Ik wil een beetje natuur-echt houden. Ik ben er inmiddels bij gaan zitten. De kleurtjes zet ik even hier neer. Dat is denk ik net buiten beeld. Zo. Ik heb hier nog een plekje vrij om te mengen. In ieder geval oranje. En een beetje Tangerine Dream. Laten we eens kijken hoe dat uitkomt. Ietsjes lichter. Een beetje vanille erbij. Nou, dat komt het best in de buurt. Nu gaan we eventjes het gezichtje bepalen. Ik heb inmiddels een schaaltje gevonden. Waar dat die hopelijk een beetje op blijft staan. Even kijken hoe ik hem wil hebben ook. Zo denk ik. Met het ding naar voren. Hier is zo'n leuke. Zo, laten we het zo doen. Hier is mooi glad.
Het oranje had ik al gemengd. Dat is een beetje aan het opdrogen, dus dat is niet erg. Nu gaan we eerst even met zwart. Met zwart zal ik even de contouren aanzetten. Even kijken. Wat gaan we doen? We gaan een oogje. En hier ook. Natuurlijk een oogje. En dan gaat hij heel erg lachen. Het leuke van Dylusion verf is dat het mat opdroogt. Dus dan wordt het een beetje meer een geheel. Dit gaan we even gauw opzetten zo. Het zwart is een beetje opgedroogd. Tenminste, ik hoop genoeg. Anders zit het dadelijk met de zwart te mengen. Deze moet ik pakken. Er zit er een beetje zwart op, zie ik. Het is altijd lekker hè, knoeien zo. Oranje moesten we hebben. Even kijken, we gaan nu de pupillen doen. Dus wat zullen we doen? Laten we een beetje omhoog kijken, dat is misschien wel leuk. Het idee wat ik wil bereiken is dat het lijkt alsof die gewoon is uitgesneden. Dus je kunt niet de pupillen middenin zetten. Want die moeten natuurlijk aan de bast vast. Van de pompoen. Nou, je ziet de verf is nog best wel nat. Tenminste de oranje verf. Dan dekt hij niet meteen. Voor mij zit ik helemaal uit. Even beter kijken. Ja, eentje kijkt omhoog, de andere naar beneden. Tenminste, een hele eind. Dus dan gaan we even corrigeren. Hier moet hij een beetje. Dat is leuk van verf. Je kunt natuurlijk ook, ja, dit kon ik er even afhalen, maar anders kun je er gewoon overheen. Hè? Je kunt eigenlijk ook dat zwart weer terugbrengen. Zo. Het is anders als papier of zo, hè? Dus het is een vrij gladde ondergrond. Dus je ziet dat de verf niet meteen gaat dekken. Dat geeft niet, dat kan gewoon wat. Geeft gewoon even wat tijd. Maar we kunnen vast wel een eerste opzet maken. Even de tandjes. Die zitten natuurlijk ook aan die schil vast. Zo, dat is de eerste opzet van de tanden en van de oogjes. Nu gaan we het weer even laten drogen. Ik heb vast aan de bovenkant wat licht gedaan.
Er ligt een maantje. Het idee dan dat de pupil is overgebleven en de rest is uitgesneden. Als je dadelijk staat op het tafeltje, zul je erop kijken. En dan wil ik aan de bovenkant zeg maar het uitgesneden gedeelte, dus de dikte eigenlijk aangegeven van het oogje. En dan heb je eigenlijk zo aan de onderkant ook. Die tandjes zie je aan de bovenkant dan niet. Maar hier aan de onderkant zou je het wel kunnen zien. Dus maken we die ook licht. Dan krijg je al een beetje diepte erin, zeg maar. Even opnieuw de kleur eroverheen. Ik zal het wel even versneld opnemen, dan duurt het filmpje niet zo lang. En hierbij het eindresultaat van de pompoen. Zwart met oranje, gemengd met verschillende kleuren oranje en rood crème, om een beetje te matchen met de kleur van de pompoen zelf. Ik hoop dat jullie het leuk hebben gevonden. Ik ga nog heel even een stapje verder. En dan ben ik benieuwd of jullie ook zo'n project aan gaan pakken. Met de pompoenen voor de Halloween. Hoe leuk is dat? Nou, ik ben even wat verder gegaan. En dit is hem geworden. Ik heb hem wat extra indruk gegeven. Ik heb de naadjes, die kun je hier zo zien, die heb ik even wat donkerder aangezet. En dit is hem dan.
Dit is het eindresultaat. Ik word altijd wel blij van zo'n lachend gezichtje. Ik heb hem, hier zat een deukje zo. Dus ik heb hier nog een spinnetje opgeschilderd. Voor extra Halloween effect. Nou, dus ik liet je een beetje de simpele uitvoering zien. En ja, met wat extra rimpels en extra wat details. Dan kan je hem helemaal eigen maken. Zoals ik zei, ik ben super benieuwd of je zelf ook een pompon gaat schilderen of gaat tekenen. Je kunt misschien ook wel eddings gebruiken. Ik bedoel dan van die watervaste stiften. Alcoholmarkers weet ik niet zeker of dat op gaat. Maar je kunt het altijd even uitproberen. Dus tot zover. Bedankt voor het kijken. Groetjes en tot de volgende keer. Doei!